bloedplezier te zuchten. Vooral echt voor de meesten wezen, echt aandacht aan en meesten die ziek binnen of die hulp nodig hebben, om daar gewoon heel veel liefde vanuit mezelf te gaan. De werkdruk wordt wel steeds hoger, er komt wel volle meer op die BC in en dan vooral de administratiedingen. Ik ga vast nog even de opvangruimte kleermaken, want er wordt straks een baby geboren en dan eigenlijk onthoudt filmpje te zien, had dit wel een beetje moeilijk. Dus als de papa geboren wordt, dan hebben we meer ondersteuning nodig, dan kun je de eerste opvang doen. Ik wil wel zeggen dat op bed staan dat wel steeds minder wordt. Dus dat is wel jammer. Nee, dat is toch net pers. Ik zal eerst de verloskundige even weer bellen. En dan ben je meestal niet denken, oh, dan ben je de hele dagen baby's wat aan het baderen en ach, wat leuk werk. En dan jou ik ook wel on, het had volle meer in dan dat. Druk maar een heel iets beetje mij, maar bezie je het meeste fotozuchten. Zo, net voor niks met ze bevallen in het ziekenhuis. Dus er is altijd een medische indicatie waarom ze bevallen met bij ons. Het is wel acute zorg wat we leveren, dus ik bijvoorbeeld met 10 handel je altijd met. Ja, nou maakt het ook zelf doen, dus het kost er heel veel kracht. Dus als beziekers dan achter, dan helpt haar daar mij wat mij. Het is heel wisselend. Ja, het einde is in zicht. Bijvoorbeeld 's nachts dan ben ik samen met nog een verpleegkundige dan aan het werk. En dan is er in principe iemand op de verloskamers en iemand op de kraamafdeling. Ja, ik hier vorige week nog in de nacht zie ik 8 baby's alleen nog. En dan mijn 11 vrouwen er nog bij. Ja, mijn collega hier een bevalling toe 's nachts. Dus dan is het wel druk. Maar het kan ook wezen dat ik een nacht had dat we gewoon 12 baby's hadden. En dat werd dan te gerren de zwaar door. Dus dan had we het voor oren ding of toch een keer om bij te praten. Ik ben ook begonnen als mbo-v'er en toen zelf terug ging naar de hbo-v. Omdat ik echt wel dacht van, dat dwaan dat ken ik wel. Maar ik wil ook wel meer theoretische kennis verbreden. Ja, en uiteindelijk terug naar Smellingenkoek de obstetrieopleiding dwaan. Dus een gespecialiseerd verpleegkundige op de kraamafdeling en de verloskamers. Ik vind het gewoon heel mooi om diezelf te ontwikkelen en eigenlijk het meeste uit mezelf te halen. En dat heb ik dingen terug wel de opleidingen steeds maar te doen. Wil jij de kinderarts even bellen? We hebben een kindje wat het niet goed doet. Ja, prima. Ja? Attend kind, maar de andere kant van uw vak is echt wel natuurlijk minder leuke dingen. Ja, goedemiddag met Anouk van de verloskamers. Wilt u zo snel mogelijk naar de verloskamers komen? Aterm kind geboren, matige start. Dankjewel. Kinderarts is gebeld, komt eraan. Super, hartstikke mooi. Prima. Super. Hey, hallo. Ja, maar gaan we naar mama toe? Hè? Ja. Dat je er bij. Ja, dan in één keer weer votropt en slechte start van een bandje. Dus dan kijk ik nog weer naar de zwangere daar. Was ik even snel weg, maar ik ben er weer. Maar ik mag je weer ontkoppelen van dat harde filmpje. Maar de andere kant van uw vak is echt wel natuurlijk minder leuke ding. Dat is dat een baby bijvoorbeeld in intrauterine, dus in de buik, is overleden. Nou komt er toevallig straks een stel waarbij dat bandje in de buik is overleden. Dus ik meid zit vast hier een beetje kleren voordat ze straks komen. Ik merk dat ik dan echt mijn liefde voor mijn vak en liefde voor mensen echt gewoon heel erg dan kan uitstralen. Terug gewoon bij iemand gewoon op bed te zitten. Ja. Mijn bevalling, het is Nou, super. wonderlijk. Ja. Want ik wil eigenlijk wel even wat controles bij die dwaan. Ja? Dan zat te zien, maakt dat goed wezen? Hoe is het met een bloedverlies? Goed zo. Dat is heel goed. super. Nee, je hebt lucht in. De patiënt joeg echt wel ongeveer, je hebt me er doorheen gecoacht en je hebt met mij zucht en daar hield ik heel vol om. Dus ja, dan denk ik wel van yes, dit is weer slagen. Ik krijg de navelstreng bloed, is maar haar controleren en dat is al goed te waardes. Dus we staan maar even zien of we me lieke god. Ik heb heel veel van de meeste betekenis gekend. Dus dat jouwt me echt heel veel voldoening om mijn werk. Ik denk wel eens, hoe 20 jaar, dan zullen ze me nog in het fotoboek en dan herinneren ze me nog. Dus dat jouwt me wel weer volle voldoening.